Alle kei moeten geregistreerd worden vanwege de fosfaatwet en om dierziektes op te sporen. De minister vindt fraude onacceptabel en schadelijk voor het betrouwen in de sector. Zoals het er nu naar uitziet is dat het wel om enkele duizenden bedrijven gaat. En als er blijkt dat zij dus gefraudeerd hebben, gaat hun bedrijf op slot. Dat betekent dat er geen beesten meer mogen worden aangevoerd of afgevoerd. Zodat we die registratie weer op orde kunnen krijgen. Maar nog belangrijker, zij zullen ook beboet gaan worden, naheffingen gaan krijgen. En we zullen ook in overleg met het OM kijken wat de strafrechtelijke route is. Het oren hier die blikken dat bij zo'n 100 bedrijven volle meer twilling- of meerlingkeltjes binnen als oors. Dat scheelt namelijk in de regels van fosfaatuitstoot. Gewoon veehouders staan wel achter de strenge aanpak van de fraude, maar hoe werkt het krek? Nou, wat ik lezen heb, ik heb het net van jaren gezien, maar dat er boeren een twalling bij een oude koe ommelden, zodat een rier die voor de eerste keer keelt, dat keeltje, dan heeft hij officieel net kelen. En dan kan die gewoon, dan bloot dat een rier en die telt van minder fosfaat mooi dan de melkkoe. De inspecteurs hebben ontnota bij 44 bedrijven geconstateerd dat de cijfers in die net dogen. Landbouworganisatie LTO is verbijsterd door de fraudesignalen.